Een bijzondere wedstrijd voor zelfs de wedstrijd tussen MVV en Cambuur. Want het weer de laatste wedstrijd in de play-offs van het vorige seizoen. En doe weer de ploeg uit Maastricht hoe 12 wedstrijden uiteindelijk de betere. Dat is ze in het begin van deze wedstrijd ook. Als hier Okita tamelijk vrij voor de keeper van Cambuur Bertrams komt. Maar die pakt wel het schot van de Belgische onvaller van MVV. Hier nog een keer. Okita draait hem goed vrij van Peersman en kind dan ook vrij uit Helly. Het weer een signaal, want het weer MVV dat de grootste gevaarlijke situaties wist te creëren voor de goal van Cambuur. Hier is het Peersman, maar dat schot wordt blokt en dan is het uiteindelijk de keeper aan de orenkant, Michael Verrips, die bal pakt. Is dat bij beide ploegen onder wegen. Is het fysiek van MVV werd Cambuur onderuit bezieken te voetballen, maar dat slaggen in de eerste helft nog net altijd lieke goed. En dat zocht ook de bank van MVV. Ingooi aan de rechterkant voor MVV. Kan de Maastrichtenaren de bal nog naar de goal te krijgen. Nou, dat slag het voorlopig even net. Dan gaat hij in de breedte. En dan gaat hij verder in de breedte naar Janssens. En dan is het opletten geblazen. Want dit is een van de handelsmerken van MVV. Die vierde voorzet. Dat doet Janssens nou ook. Krijgt hem op de holle bij Jonathan Okita. En nou scoort die Belg vol. Hij docht het maar een prima cross op de kopbal. Met Bertrams juist de 4 van de goal misschien net bij kind. En dan komt MVV in de 24e minuut op een 1-0 vastsprong. Hier de voorzet van Janssens, de kopbal van Okita, de poging van de keeper van Cambuur om hem nog te pakken. Maar dat slag het al hier krijgt net. En dan is het 1-0 voor MVV in de 24e minuut. Vanuit dit perspectief echt nog een mooi beeld. En dan wordt Cambuur in de achtervolging. Maar dat slag het net altijd. Het is wat rommelig in die eerste helft. Hier komt Koolhof in kansrijke positie. Maar mooi een prima reactie met Bertrams dat te redden. Yildirim krijgt hem direct net in. Boetekant Peel. En dan kan Peersman verder uitverdedigen. En dan blijft het 1-0 voor de ploeg uit Maastricht. De mogelijkheid wie het wel voor Dien Koolhof. De zoon van de oud-trainer van Cambuur, Jurrie Koolhof. En dan is het gelukkig voor Cambuur nog een behind the after storm. En die kan helemaal inhellen als hier het prachtige paasje van Skills op slag verreist bij Rossi te lonen komt. Maar de Zwitser die mist die bal. Die hier er absoluut vol in maait. Het paasje komt op tijd. Het voetsprinten van Rossi is op tijd. Net boet een spul. En dan tikt hij hem. Ja, hij stift hem eigenlijk naast. En zo kun je constateren dat Cambuur in het slot van de wedstrijd in de eerste helft al de mogelijkheden kregen om op Lieke Hichter te komen. En in de tweede helft lieten de Ljouters zien dat ze eigenlijk de betere ploeg binnen. Als dit een waskoringsschot is, dan is het een mooi waskoringsschot van Mathieu. Boom! Maar hij gaat correct naast. Maar dat zijn wel de momenten dat Cambuur zien dat ze absoluut net te minder winnen van MVV. MVV dat een prot op de counter spelen en Cambuur kommeliert. En daar is ze goed in, de counter. Maar hier is de onval van Cambuur. Bal wordt er correct nog op die uithellen in het centrum van de verdediging van MVV. Maar dat zijn al momenten dat je zegt van hey, Cambuur komt beter in de wedstrijd. Ik zei het al, die counter die is altijd belangrijk voor MVV. Poem, dat is het. Schilder die de bal op de latten knalt. Van de eigen keeper uit die voorzet van Juri Schrooien. Hier de voorzet van Schrooien. Een levensgevaarlijke linkeronvaller. En daar bam is het Schilder met het nederige geluk. En zo bleef het 1-0. Maar gaat Cambuur mij klam op jacht naar de liekmaker in. Hier komt de jongen. Peersman, Rossi, Barto doelpunt. Het is prachtig. Het is een mooie, heerlijke, rinnende onval. En het is weer dat goudhaantje Martijn Barto. Als invaller in Maastricht weet hij toch weer het stempel te drukken op deze wedstrijd. Maar het is een mooie onval. Het paasje van Peersman op Rossi. Net boetespul voor Barto. Die ging wat jermkes de loft in. Maar nee, de spits die maakt het heel cool aan. En dan kunnen we constateren dat die liekmaker in de 66e minuut volsluit terug te weer voor Cambuur. Dat het betere van het spul hier in hield hij gevaarlijker waard. Onval over de linkerkant van Cambuur. Weer bij Peersman. Brengt hem in het centrum van de onval. Krijgt hem weer waarom. En dan kan hij voorzetten. En daar komt Van Kippersluis. Boem! Nee, krijgt net op de latten. En dit binnen de momenten dat Cambuur de wedstrijd in zijn voordeel beslissen kan hier. Maar het krijgt dan nog naalid in de Peel. Succes in het paalstit. De voorzet is op een ei trouwens van Peersman. De kopbal is goed van Kippersluis. Maar hij gaat er krijgt net in. Barto dan, die zucht Pereiro onvleeren komen. Jongen, wat een kamikaze actie is dat steeds. Pereira, dochters had hij de bal spelen. Ja, dat kun je altijd wat zeggen vanzelfs. Maar sa inkomen, dat is vanzelfs net lekker. Gele kaart voor Pereira, de verdediger van MVV. Had hij daarvan leerd. De rest van de wedstrijd zal het u dadelijk vertellen. Maar eerst is hier nog de onval van MVV. Nou, knullig goed verdediging van Cambuur. Kan het er een blok zet worden? Gaat het nog net goed? Komt er de onval nog eens een keer om en is het keeper Bertrams die het maar een voortreffelijke reactie een vastsprong op een ei van MVV voorkomt. Het schot weer van Juri Schrooien. Ik zei het al, een van de gevaarlijkste onvallers aan de kant van MVV.
Dit is de onval dan weer van Cambuur, want ze zochten met klam toch wel naar die 2 vastsprong. Het stekpaasje is van Barto op Calon en daar is, jawel, de jermtakken van Pereira. Ik zei het al, hij had er net zo volle van leerd en hij begint nou deze oertreding. Dan rijmt het werkelijk bier op het lief. Ek van Calon, die wordt er wijhellen, terug Barto. Maar de skiertsjochter is duidelijk, hij houdt een tweede gele kaart en dus reert on Pereira. De verdediger van MVV. Daar komt die jermtakken. Pok. Ja, het is een jermtakje. Je kan het absoluut net ontkennen. Hij gaat er heel druistig in. En mooi een gele kaart al in de boezem is dat vanzelfs vertrekken. En dan had Cambuur nog 12 minuten de tijd om Sint-Sieman er nog een overwinning uit te slepen in Maastricht. Zo dat slagje, dat is de vraag. Nee, dit slag het net. Maar dan kan Cambuur de bal toch weer oppakken. Een sliding. MVV knokt werkelijk voor elke meter om die bal uit het eigen 16 meter te krijgen. Dit is een voorzet die toucheert. Ja, echt weer. Die toucheert nog even de latten. Maar die gaat er echt krek net in. En zo ligt het erop dat Cambuur en MVV op een league speeltje on koersen. En dat doen ze uiteindelijk ook. Want hier komt het eindsignaal van skiertsjochter Hichler. Een verdienstelijk punt van Cambuur bij MVV in Maastricht. Hoewel, als je alles op een richtje zette, een oorwinning hier er zeker ook in zitten. Martijn Barto, wat is het gevoel na je dit 1-1 league speel in Maastricht? Nou, ik heb het idee dat er meer in zat. Ondanks dat we rommelig begonnen. De eerste helft gelijk opging. Goede goal die zij maken. Karim die een balletje net naschuift bij ons. En verder creëren we niet zo heel veel. Maar ja, ik denk dat we op basis van de tweede helft terecht hier een punt overhouden. En ja, met een beetje meer geluk die bal op de lat van Kippersluis. De overwinning kunnen pakken. Maar goed, eindstand 1-1 kan ik mee leven. Nou, dat is een beetje mijn gevoel. Sjog eventjes naar het doelpunt. Het weer een heerlijk doelpunt. Lekkere stekbal en boem, de stier is vrij, hè? Ja, klopt. Ruimte benutten als hij er ligt, hè. En nu lacht hij, hè. Dus dat is prima. Dan kan je erin lopen en dan ja, kan je hem afmaken. Uit tegen Maastricht 1-1. Nou ja, een bevredigend einde aan een mooie week, zou ik bijna zeggen, hè? Aan een week met vele kilometers inderdaad. Maar een prima. Een redelijk eind zo. Natuurlijk ga je voor de overwinning, maar nogmaals een punt uit bij MVV vooruit. Toch? Eindigt het Sint-Sieman, dan denk je van, wat zit er nog in, hè? Ja, nou ja, wat ik zeg, ik vond ons... ja, ik zit te twijfelen op gaandeweg tweede helft of tweede helft. Vond ik ons steeds beter worden, dus ja, misschien had er wel meer in gezeten. Met welk gevoel ga je zo dadelijk 4 uur de bus in? Heel tevreden over ons spel. Ja, toch wel het gevoel dat we hadden kunnen moeten winnen hier. Jullie begonnen een beetje twijfelend. Nou ja, MVV heeft van een aardig ploegje. Dus we kwamen er in het begin niet heel goed in. Hun lieten ons toch wel een beetje bewust komen, had ik het idee. En ja, dan waren we wat slordig aan de bal. En dan zijn ze er snel uit. Ze hebben snelle buitenspelers. Dus in die zin ja, groeiden we wel in de wedstrijd. Maar we begonnen niet top, nee. Wat gaat er mis bij de 1-0? Nou ja, in eerste instantie is het meevoer van achteruit van Jesse niet goed verzorgd, waardoor hij een uitbal weggeeft. Nou, die bal wordt ingebracht, uitgewerkt. Nou, en een vroege voorzet waar we over gehad hebben, die valt over Peersman heen. En die staat gesloten. En die man in zijn rug, ja, die kopt hem helaas goed in. Tweede helft maken jullie een hele mooie goal. En uiteindelijk speel je tegen 10 man en moet je hem eigenlijk gewoon winnen. Waarom win je hem niet? Nou ja, we hebben vandaag helaas niet de kansen allemaal benut. We hebben voor rust eigenlijk een onwijs grote kans gehad met Rossi 1-1 op de keeper die voorlangs stift. Nou, dat was een cruciaal moment. Nou, tweede helft inderdaad met Martijn Barto een uitstekende goal. Ja, dan druk je door. Ja, dan nog een bal op de lat. Dan is ook soms een beetje geluk. Maar ja, we konden het net niet afmaken. Maar toch al tevreden overal. Ja, zeker. Want een punt bij MVV. MVV is een sterke ploeg, zeker in eigen stadion. Ja, maar vooral ook het spel. Wat we willen spelen. We hebben best wel bij Vlaag hier gedomineerd. Met name de tweede helft. We hebben nu 4 zware uitwedstrijden gehad. We hebben 2 gewonnen, 1 verloren en 1 gelijk. Dus dat ja, biedt absoluut perspectief voor dit seizoen. Je bent al een beetje aan het rekenen. Nee, ja, maar we wisten als je de eerste 6-4 uitspeelt tegen een top 5 ploeg, dat is gewoon heel vervelend. Als je dan met een nieuw team moet starten, dan moet je daar een beetje doorheen rollen. Nou, als je ziet wat deze week gebeurd is, bij Eagles winnen, bij Helmond winnen, vandaag goed spelen, ja, dan hebben we wel een topweek gehad. Een punt in Maastricht, hadden dat er 3 moeten zijn? Ik vind van wel. Als je het spelbeeld kijkt, denk ik dat wij wel verdiend hadden om 3 punten in huis te gaan. Als je de kansen tegen elkaar opweegt, dan denk ik dat we allebei ja, hetzelfde aantal kansen gecreëerd hebben. Maar ik denk dat wij zeker het veldspel wel de beter waren vandaag. En jij had hem kunnen maken, de winnende. Dat zeg je goed, ja, had. Ja, kopbal, voorzet van Marvin. Kopbal, ja, is pech dat hij op de lat gaat.
Was het een moeilijke bal? Kwam hij net een beetje achter je? Nou, ik stond eigenlijk, voor mijn gevoel stond ik al net iets voorbij de eerste paal. Dus ik moest hem echt zeg maar nog... Het is niet dat je de... Ja, kop is al niet mijn specialiteit, dat is wel een verbeterpunt. Ja, kopje naar binnen is heerlijk, nu komen we op de lat is zuur. Ik had hem graag gemaakt. Helemaal naar vorige week, of na afgelopen dinsdag 2 goals. In de beker had ik vandaag graag mijn eerste in de competitie willen maken voor Cambuur. Maar al met al denk ik dat wij terug kunnen kijken op een prima week. We hebben over het algemeen een goede pot gespeeld. Ik denk dat wij voetballend MVV gewoon de baas waren. Zij speelden veel lange ballen. En ja, dat is ook wel een beetje hun kracht met sterke jongens voorop. Maar ik denk dat voetballend wij zeker vandaag de betere waren. En heb je echt het gevoel aan het einde tegen 10 man dat je het een beetje hebt laten liggen? Nou ja, zij gaan natuurlijk inzakken en dan moet je natuurlijk oppassen dat je niet op de counter geslagen wordt. Daar kreeg zij nog volgens mij 1 keer een goede kans. Die Jesse goed pakt. En kom je nog een keertje goed weg met Robert die een bal zelf op de lat schiet. Maar ik denk tegen 10 man hadden we hem gewoon nog binnen moeten slepen. Jullie hebben 3 wedstrijden gespeeld in 7 dagen tijd. Allemaal uitwedstrijden. Jullie hebben ontzettend veel in de bus gezeten. 17 uur ongeveer heb ik uitgerekend zonder files. Wat doen jullie al die tijd in de bus? Ja, het is verschillend. De ene jongen ja, die gaat lekker, doet zijn oogjes dicht. Ik ben zelf wel van een beetje ontspanning, een spelletje koehandel of een spelletje boerenbrits, hard te jagen. Dus ja, dat wordt achterin de bus wordt ook gedaan. Vandaag zijn we 2 keer gestopt. Eén keer om te lunchen ten hoogte van Deventer en een keertje hier in Sittard voor de sportmaaltijd. Ja, nu in 1 keer 4 uur terug. Maar het is een lekker pizzaatje en een biertje erbij. En gelukkig niet met een nederlaag weer 4 uur die bus in. Dat is ook zo. En we zitten gewoon in een positieve lijn en dat moeten we vasthouden. En als we zo blijven voetballen gaan we gewoon die punten pakken en komen we op de plaats waar we willen komen. En daar heb ik alle vertrouwen in.